Ik weet niet welke dealer jullie hebben, maar dat is een verdomd goede dealer. Yes, what up guys? Mijn naam is QC. Sap, sap, sap. Nessim in the building, neef. Yes jongens, en we zijn weer terug met een nieuwe vraag. En we zijn dit keer in Tilburg. En Nes, wat is de vraag? De vraag van vandaag is, heb jij wel eens anale seks gehad? Heb je dat wel eens gehad? Echt heel eerlijk bro, echt niet. Nee? Nooit man. Ik ga niet zeggen dat ik er niet per se voor opensta, maar ik zou het ook niet heel snel doen. Openstaan is mooi, vind ik. Open. Ja. Ik heb het wel gedaan. Dat weet ik. Ja. Ja, vertel. Nou, het was een van mijn eerste keren. Ja, man, het was zeg maar eerst gewoon normale seks. En toen ging heel veel bloed. Dus ja, weet je wel, doe man eens in mijn kont. En toen was ik daar, rauwer dan een sushirol. Ja, is allemaal lang geleden. Maar in ieder geval, fuck wat wij vinden. Wij gaan het vragen aan de mensen op straat. Ik zeg, let's get it. Oké, ik heb een filosofische vraag voor jou. Heb jij wel eens anale seks gehad? Nou, ik ben niet zo into die shit, man. Nee. Als in bij jezelf of bij een ander? Nee, allebei niet, toch? Nee. Oké, luister, mensen houden van rare dingen. Maar je hebt het ook nooit geprobeerd? Nee. Ik steek niks in mijn anus en ik ga ook niks in iemands anus steken. Nee. Okay. Maar het hoort zeg maar wel bij het... Het kan gewoon, zeg maar. Het is niet heel raar, toch? Nou, ik vind het... Ja, weet je, als mensen daar into zijn, wie ben ik dan om te zeggen dat dat niet kan? Maar ik vind Oké, maar dus stel, heb je een vriendin nu? Nee. Okay, dus stel je voor, je hebt een vriendin en zegt tegen haar van, hey, wat is je naam? Kees. Hey Kees, luister dan, ik wil iets nieuws proberen. Nee. Kees, stoppen met mijn reet. Nee. Wat zeg jij dan? Ja, nee, erop. Ja, nee, maat. Dat ga ik niet doen. Nee. Ik ga niks in iemand constateren. Nee, gastuk. Oké, maar voor jou is dat dus echt een no-go. Ja. Maar stel voor, het is echt geil. Zeg nee. Van, nu. Nee. Oké, okay, vinger? Nee. Gast, heb je allemaal scheid aan je vinger houden? Dat is vies. Oh, waar gaat dit interview heen? Oké, maar stel je voor, hè? Ze is echt zeg maar gewoon Kim Kardashian lekker. Ja, nee, zelfs... ook niet, nee. Ik kan niks in iemand kont steken, ouwe. Nee, fucking nasty. Duidelijk. Heb jij nog een bericht tegen de mensen die het wel doen? Ja, doe waar je zin in hebt en doe je eigen ding. Maar ik wil nog even één ding vragen, hoor. Sorry. Zeg maar, anale seks zou je dan niet doen, zeg maar met je piemel erin. Er zijn ook heel veel mensen die zeg maar baffen, die likken dan. Oh nee, vies. Nee. Zelfs als je scheid eten, toch? Dat ga je niet doen. Nee. Vind ik vies. Ga ik niet doen. Scheid eten, ja. Heb je wel eens gedaan aan anale seks? No, man. Nee, man. Daar moet je niet in gaan houden. Dan zit er shit aan je lul. Nee, man. Waar het eruit gaat, moet je het niet erin stoppen, man. Nee? Behalve als het dan baby's gaat of zo. Maar een baby gaat toch niet uit de kont, man, bro? Nee. Daar heb ik toch niet over. Ik heb dan gewoon... Waar heb je... Wat is dat voor vergelijking, bro? Voilà, ik zeg je eerlijk, als je gewoon hier bij de camera, dan is het gewoon fucking pressure, man. Je toch moet je een beetje leveren, man. Shit, man, nee. Dus je moet niet naar een plek komen waar alles uitkomt, behalve als er baby's uitkomen? Nee, gewoon hier toch. Poep is gewoon nasty, man. Ja. Daar kan je beter... Ja, maar oké, maar stel je voor een chick, hè, ze is zo lekker, maar ze wil geen vaginale seks. Ze zegt, ja, alleen aan nou. Wat doe je dan? Ik dump haar. Je dumpt haar? Ja, man, ja, sorry. Dat is echt een no-go. No-go. Maar stel je voor een Jennifer Lopez of iets, noem maar op. Ik kan ze wel Jennifer Lopez zijn, maar ik ga niet in een asshole, nee man. Jij gaat alleen op plekken waar baby's uitkomen. Ja man, sowieso. Daar ben ik wel down voor, maar je toch, niet voor fucking anale seks man. Dit shit is gewoon niks. Heeft iemand van jullie wel eens anale seks gehad? Nee, ik niet. Ik ook niet. Nee, helaas. Helaas? Ja, dat weet je niet. Ja, heeft een jongen het wel eens geprobeerd? Zo te horen wel. Ja? Nee. Maar wel eens aangeboden? Ja. Okay. Ja. Zou je het keer willen proberen? Jawel. Maar wat was jouw eerste reactie? Ja, nee, dat is echt niks voor mij. Nee? Nee. Maar waarom zou je het niet willen doen? Omdat je nog gewoon wel wil lopen de dag daarna. Zeg maar. Ah, oké. Okay. Denk je dat het pijn doet? Ja, ik denk het wel. Ja? Oké, okay, maar kan je dat moment zeg maar nog herinneren? Dus hij vroeg aan jou van, hey, wil je het zeg maar, langs die andere kant proberen? En jij zei toen? Nee. Gelijk. Ja. Niet eens getwijfeld niks? Nee, niet getwijfeld. Okay. Nee. Saai zeg, jongens. En jij? Ik hoef niet per se wat in mijn reet. Ja. Om heel eerlijk te zijn. Maar waarom wij wel? Ja. Wat is het verschil? Ja, er gaat toch sowieso wat in? Nee, dat is toch... dat is anders. Kijk, ik kan het wel gaan uitbeelden, maar je hebt zeg maar dit. Ja. En... Wat was dat? Wat was dit dan? Ik snap het. Leg me even uit. Ik volg even niet. Nog een keer. Ja. Wat is dat? Ja, je weet wel. Is dat een kut? Nee. Dat is een kont? Ja. Oké. Okay. En dit is niet goed. En dan heb je
Ja. Ja, snap je wel. Lijkt echt groot. Nee, het plaatje begint iets duidelijker te worden voor mij. Ja, en dan is het een beetje... Ja. Het past niet. Nee, het past niet. Nee. Okay. Leonardo DiCaprio, stel je voor, hij wil met jou op de eerste date zeggen van luister dan, ik heb nog nooit geprobeerd, maar ik wil echt met jou doen. Ik zou sowieso geen seks hebben met Leonardo DiCaprio op de eerste date. Nee? Nee. Oké, tweede date. Je leert elkaar beter kennen. Nee, dan zou ik het ook niet doen. Waarom? Ik bedoel, het is toch genoeg om gewoon normaal seks te hebben, toch? Voor hem niet. Nou, dan zoekt hij maar een of andere site. Ja, ik ga dat niet doen. Hij geeft je er geld voor. 1 miljoen. Wat denk je? Tuurlijk niet. Nou, voor een miljoen. Voor geen maar een miljoen. Heb je wel eens gedaan aan anale seks? Nee. Nee? Nee. Maar hij staat ook niet in de planning? Nee. Je wil daar niks van? Nee. En waarom niet? Ik heb de behoefte ook niet. Behoefte niet om anale seks te hebben? Nee. Oké, welke vrouw vind je echt heel mooi? Ariane Grande? Iets een jongen. Van Wesley. Ja, oké, okay, die is wel een mooie vrouw, toch? Dat was wel een mooi ding. Ja, oké, okay, maar stel je voor, zij komt bij jou in de kamer en zegt, hé, vandaag, hoe heet je? Pita. Pita. Ze zegt Pita, vanavond alleen maar in de kont. Wat dan? Misschien zou ik erover nadenken, ik weet het niet. Oh, dus dan gaat het wel een beetje beginnen misschien te spelen. Over nadenken, misschien wel, misschien niet. Ja, toch? Ligt eraan hoe ik zelf welke stemming ik ben. Ja. Dan geef je ze een broodje Pita. Ik ben niet eetbaar, maar als zij zelf wil, dan kan ze krijgen wat ze wil. Dat zijn uitspraken, ja, papa. Dat is het enige wat ik kan zeggen, toch? Oké, okay, dus als ze iets wil, dan tenenlikken ook gewoon erbij. Tenenlikken, ik weet het niet. Kijk, weet je het is? Kijk, het staat overal voor open. Nee, maar weet je het is, als jij bezig bent, dan voordat jij iets bezig bent, dan denk je niet naar wat je moet doen. En als je bezig bent, dan zet je gedachten uit. Dan, kan je, ja. Dus kont likken, alles erbij is gewoon goed. Nee. Je bent gewoon heel vies. Nee. Goh. Stel je voor, ik moet een beetje doorvragen, weet je. Ja, ik heb, weet je waar je naartoe wil gaan, maar ik hou je voor tegen. want zo'n vraag die jij stelt, dan denk ik, oh mijn god, hoe ga ik een antwoord geven? Dus, ja, dat vind ik mooi. Maar stel je voor, hè, je bent bezig, je bent in je motion, hè, je knopje gaat uit en ineens je voeten, vinger bij je kont van die chick. Dan stop ik gelijk mee. Ja. Dan stop ik gelijk mee. Ik zeg, bij mij komt er niks in. Nee. Stop ik gelijk mee. Maak die knopje uit, bro. Nee. Hey, misschien zal het uit zijn, maar mijn lichaam die beweegt nog wel. Ik voel het, ja, ik heb ook een gevoel. Ik heb ook een gevoel, dus het is niet dat, als ze uitstaat, dan is alles... uitgezet, nee. Nee, niet alles uit. Nee, tuurlijk niet. Ik heb ook gevoel, dus dan zeg ik, hey. En ze mag niet meer spelen met je gevoel. Nee, daar ga ik niet mee. Okay. Heeft iemand in deze groep wel eens anale seks gehad? Nee. Jij zegt, oh, alsjeblieft niet. Nee, gadver. Gadver, demmen, zegt ze. En jij? Ik ook niet. Nee. Jij probeert wel politiek correct te blijven, hè? Intro, mama. Oké, maar jullie schrikken er wel heel erg van. Nee. Zeg maar, jullie vinden, gadver, demmen, oh, alsjeblieft niet. Nee, hoeft niet. Maar waarom? Wat is zeg maar zo erg het taboe erachter? Het idee. Okay. Moet ik niks van hebben. Nee? Intro, mama? Ja, het is gewoon. Maar het is fysiek mogelijk? Ja, het is gewoon mogelijk. Alleen, ik vind het niet echt een taboe. Alleen, ik zou het gewoon, van mij hoeft het niet. En zeg maar, met iedereen zou je het niet doen? Of zijn er wel mannen die denken van, nou, die mag wel even aankloppen. Antwoord uit moeten krijgen. Nee, ik zou het met niemand niet doen. Nee. Okay. Jullie zijn wel een beetje closed-minded in deze groep, hè? Ja, blijkbaar. Blijkbaar. En jij? Ik zou het wel een keer willen proberen, ja. Kijk, dit zijn ze. Kom jij eens even wat dichterbij, joh. Jij zou het wel een keer willen proberen? Ja. Waarom? De ervaring. Okay. Kijk hoe het is. Hoe ga je, zeg maar, hoe ga je het aanpakken als je zeg maar, het wil introduceren? Dat is een hele goede vraag. Ja. Dames, hebben jullie tips voor deze jongen? Niet doen. Gewoon niet doen? Dat is geen tip. Nee, dat is niet echt. Nog eens? Niet verrassen. Dat moet je niet doen. Maar je praat alsof je ervaring hebt gehad met verrassen. Nee. Maar dus, oké, niet verrassen, dus niet gelijk van, erin? Nee, wel vragen gewoon, okay. Of zij dat ook wilt. Okay. En hoe denk je dat het is? Ja, ligt eraan. Als het nog nooit heeft gedaan, dan zou het wel, weet niet, raar, anders zijn, strakker. Ja. Ja, het moet wel schoon zijn ook. Ik vind het wel tof dat jij zeg maar wel even open staat, in tegenstelling tot die dames. Ja. Wat vind je daar nou van? Dat zij... Hij hoeft het niet te hebben. Ben je bang dat het pijn doet? Nee, maar ik moet het gewoon niet hebben. Want ik van maar er zijn vrouwen, intro mama, even opletten, ik ben aan het lachen. Er zijn vrouwen die daar plezier uit halen. Ja, er zijn ook vrouwen die plezier halen uit andere vrouwen. Maar dat hoeft, voor mij hoeft het ook niet. Maar ik vind het niet erg te doen.
Maar misschien kan je even een oproepje doen. Misschien wel. Als iemand anale seks wil proberen, laat maar weten. Heb je ooit gedaan aan anale seks? Ja, 3 keer. 3 keer? Nee, nog nooit. Nooit. Nee. Maar het is misschien wel een wens voor je? Nou, ik zeg niet dat ik het nooit ga doen, maar het is niet dat ik het... Nee. Maar ook nooit geprobeerd? Nee, ook nog nooit geprobeerd, nee. Ook niet bij jou? Nee, ook niet. Nee. Bij jou wel dan? Of? Nee, natuurlijk niet, Vic. Maar dat is wel een van je seksuele dromen ofzo? Nou, ik zou het misschien ooit willen doen, maar het is niet per se een seksuele droom. Nee. Okay. Maar je staat er wel open voor. Je staat er voor open om te openen. Misschien ooit. Kijk al waar het schip strandt, hé. Prima. Ja, misschien strandt die erin. Ja. Ja. Lekker, man. Dat is mijn cameraman Ali. Die doet ook vaak aan anale seks. Ali anaal. Ja, dat vind ik leuk. Ali anaal, ja. Hebben jullie wel eens anale seks gehad? Nee, man. Nee, man. Maar zou je het wel een keer willen doen? Nee, man. Smerig houden. Dat is waar scheid vandaan komt, man. Dat is niet waar je lost op, man. Ik nee? Zeg eerlijk, nee, ja. Er zijn veel mannen die het doen. Ja, ik weet, man. Maar het is niet voor mij, man. Maar stel, die chick is gewoon schoon. Ja, oké. Okay. Oeh, je begint altijd te twijfelen. Ja, wellicht, man. Maar ik weet niet, ouwe. Nee, oké, okay, even bij jou. Jij, zou je het willen doen? Nee, man, denk het niet, man. Ik vind dat wel vies, man. Even eerlijk zijn allebei, ja? Hebben jullie wel eens porno opgezocht met anale seks? Ja, per ongeluk. Per ongeluk. Nee, bro, niet opgezocht, toch? Maar wel dat het erin kwam, toch? Niet opgezocht. Het kwam per ongeluk, toch? Je kwam het tegen? Ja, ik kwam tegen, toch? Okay. Maar niet opgezocht, puur anaal, toch? Ik vind maar je hebt vies, wel gekeken? Man. Nee, ik heb afgezet toen, man. Nee, ik geloof niet. Ik geloof er geen kut van. Wie vind je echt spang? Ja, Jolante of zo. Oeh! Praat met me. Dan misschien, man. Dan zou ik erover nadenken, ja. Toch? Anders niet, man. Als Jolante naar je komt en zegt, hey, Thomas. Ja. Gooi hem. Ja, dan misschien wel, man. Ja, je gaat gewoon rauw. Nee. Niet rauw, man. Oké, Jolante. En bij jou, wie is jouw... Kate Upton of zo. Ze is wel lekker, toch? Ken jij niet? Kate Upton. Kate Upton. Kunnen we even een fotootje van Kate Upton hier in beeld brengen? Geen flauw idee wie dus. Dus haar zou je wel doen. Sowieso. Okay. Ik denk dat iedereen haar wel zou doen. Maar ook anaal? Ja, voor haar maak ik wel een uitzondering. Ja? Ja. Maar stel je voor, je bent bezig, hè? Anaal. Ja. Hè? Rustig, hop. Ja. En opeens laat ze een scheet. Ja, nee, man. Kate Upton. Ja, nee, fuck dat, though. Ik zou weggaan, man. Dan kap je ermee. Ja, man, sowieso. Ja, en bij jou, Jolante? Ook, man. Sowieso. Zou je echt stoppen? Meteen loesoe, ja. Bro, je moet gewoon accepteren, man. Maat, scheet. Je moet gewoon accepteren. Maat, het is fucking vies. Jolante, man. Ja, maar nog scheet. Is toch vies? Zouden jullie wel likken? Nee, man. Nee. Jij ook niet? Nee, man. Nee, sowieso niet, hoor. Zeg, je hebt een week niet gegeten, bro. Dan ga ik toch nog steeds geen scheet eten, of wel? Ja, sorry, ik kan er niks moois van maken, man. Het is zoals het is. Jongens, hebben jullie wel eens gedaan? Wat deed je nou? Ik ga stuk, kom erbij. Hebben jullie wel eens gedaan aan anale seks? Nee. Nee. Ook nooit op de planning? Nee, nog niet, nee. Niet echt. Stel je voor, er komt een lekkere meid en zegt van ja, alleen aan of vanavond? Ja, een keer misschien, ja, maar... Nee. Jullie hebben toevallig niet gesmokt, toch? Jawel. Oh, ik hoor alleen maar, yo jongens! Nou, nieuwtje, tip. Maar in ieder geval, jullie staan er wel open voor, daar komt het op neer. Ik weet niet. Ja, oké, okay, ja. Ja, nou, laten we kijken hoe we jullie een beetje open kan krijgen, want jullie zijn niet echt spraakzaam, kan ik zeggen. Ja, wat voor vraag is dat, Jim? Wat de fuck hebben jullie op, man? Dat is een dikke amnesia of zo, man. Misschien kun je. Jongens, wat moet ik hier mee? Stay of drugs. Maar in ieder geval, waar waren we gebleven? Oh ja, anale seks. Je staat er wel voor open. Misschien was het, misschien staan jullie er voor open. Maar nog nooit gedaan. Baffen misschien dan wel? Pff, nee, misschien niet. Wat? Nee, wat? En jij, baffen? Ja? Baffen? Kont likken. Nee. Okay. Nee. Ik weet niet welke dealer jullie hebben, maar dat is een verdomd goede dealer. Waar komen jullie vandaan eigenlijk? België. Oh, België? Ja, België. Oh, jullie zijn naar Nederland gekomen om even lekker te genieten hier zo. Ja. Mm-hmm. Oké, okay, ik hoop dat het geluid omhoog kan gezet worden, jongens, van dit. Nou, in ieder geval veel succes met het zoeken naar anale seks. Dank u. Thanks. Ja, en dit was het, jongens. Tot de volgende keer.